Dus een leven lang sleutelen. Ja, eigenlijk wel ja. Ja, super mooi. Dit is eigenlijk, hier is de verzameling mee begonnen. Ik heb in 83 gekocht voor 1250 gulden. Dus midden in de nacht gekocht. Die man die woonde net kwijt. Maar er was een man bij me, die koer die man, en die zei, nog hij maakt graag een beuteltje. Toen hebben we dat jong stolen worden, hebben we er in huis zitten. En toen zei hij, wat was er voor? Ja, ik zei 1250 gulden. Verkocht zei hij. Oh ja? Maar daar hebben mensen in de nacht ik nog ophalen, want ik denk de oren had er de spits van natuurlijk. Hier ik. Dus had ik wegbellen, maar hij moet de auto weg. Maar ik zei koop is koop. Ja. Dit is ik hetzelfde type, maar dan letter. Maar dit is een hek naar mijn krek eigenlijk. Die is van mijn broer geweest. Heb je broer ik donker voet of dat net? Nee, dat hoeft net. Nee. Hij kwam zelf met voorstel. Dus, Oh, oké, ja, dat scheelt. dat is ik een projectje met een kleer, die cabrio. Ja, kijk, er is helemaal verrot en wij helpen. Ik heb een laag budget, dus dan heb je slechte auto's en die maakt zich dan mooi. Ja.